If you wanna put on a sexy face, make yourself a member of the most sexy place. If you wanna put on a sexy face, make yourself a member of the most sexy place. Alright, alright. Ik heb er hartstikke zin in. Er gaat nog heel wat gebeuren. Ja, hè? Ja, mensen gaan nu eerst eten en dan is er nog een interview met Coco Coquette. Kijk, zit daar. Prachtig gedaan. Alright, I see you tonight. If you wanna put on a sexy face, make yourself a member of the most sexy place. If you wanna put on a sexy face, make yourself a member of the most sexy place. Alright, alright, I see you tonight. En we mogen ook praten. Ja, we mogen meer. Ja. Jullie zien er prachtig uit. Dankjewel, dankjewel. Hallo lieve kijkers. Mijn naam is Coco Coquette. Hoe heet je? Coco Coquette. Coco Coquette. Ja. Jij gaat optreden. Ik ga ook optreden. Hans Desiree. Ja, we kennen elkaar al heel lang vanaf het begin van de Lellebel. En ik ga Hans zometeen interviewen. En ik ga ook nog een liedje zingen. Ik heb ook meegewerkt aan het boek. Ik heb het boek geredigeerd. Ik heb de spelfouten, de D's en de T's, de punten en de komma's. Tamara, Lellebel, Bella, Rosa, Lellebel, Claudia, Marie, Lellebel, If you wanna put on a sexy face, make yourself a member of the most sexy place. If you wanna put on a sexy face. Pikachu mix. Pokémon mix. Pikachu mix. Lellebel, Coco, je t'aime, Lellebel, Philomène de Bretagne, Lellebel, Brigitte de Bonjour, Lellebel, bel. Lellebel, Françoise de Paris, Lellebel, Jeannette de Net, Lellebel, Desiree de Lollet, Lellebel. In dat leuke travestie-cafeetje, dan ga je altijd lekker uit je bol. Ben je wie of ben je hey? Ben je trans of ben je gay? Heb ik een idee? Kom maar mee naar Desiree. I see you tonight. Alright, alright. I see you tonight. Dat is mijn levensverhaal. En een groot deel van mijn leven heeft zich afgespeeld in de Lellebel. Want ik ben de Lellebel ooit begonnen in 1997. Ja, dat wou ik net vragen. Wanneer ben je ooit begonnen in de Lellebel? Jij staat te vragen. Ja, sorry hoor. Een van de eerste dames uit de Lellebel die staat daar te lachen achter de bar. En dat is niemand minder, maar ook zeker niemand meer dan Zoe Larry. Sommige dingen kan je niet uitleggen, dan moet je gaan voelen. En dan moet je ook gaan zien. En ruiken kan je sowieso niet doen, maar in ieder geval... Wel dichtbij die microfoon. Ik was pas in 2000 gekomen. Ja. En, via wie? Via een vriendin geloof ik toch? Via de Dutch Tina Turner, Safira. En er ging toch een wereld voor mij open. Ja, dan moet ik nou zeggen, als je 500 pagina's kan uitgeven in een dikke pil en nog een extra boekje erbij, ook met 100 pagina's. Nou, ik heb begrepen, er zijn ook 100 pagina's gesneuveld van het boek. Nou, veel meer hoor. Oh, dan 100 pagina's. 102? Ja, 103. 103. Ja. En dan zijn we natuurlijk ontzettend benieuwd. Wat staat er in die gesneuvelde pagina's? Porno hoor ik hier. Nou, inderdaad, de porno is er uitgeschrapt. Ja. Dat was te erg. Was het te erg? Want ik lees hier, we hebben een voorgesprek gehad en toen zei je tegen mij, ja, liever niet zo heel veel vragen over mijn jeugd. Want mijn vroegere verliefdheden, die zijn natuurlijk hartstikke leuk om over te vertellen. Of de seksavontuurtjes, daar houden de mensen ook wel van. Nou ja, dat is natuurlijk een open deur voor mij, dus ja. Dus dan wil je eigenlijk weten wat er niet in het boek staat.
Nou, ik wil gewoon weten wat... Nou, wat in ieder geval geschrapt is, dat Ja, zijn wat geschrapt. de vele kalverliefdes die ik in het begin van mijn leven heb gehad. Dat ik verliefd was en dan was ik weer verliefd en weer verliefd en weer verliefd. En dan was ik 3 keer verliefd op tegelijkertijd. En al dat soort dingen. Een echte lellebel, ja. I see you tonight. Alright, alright. I see you tonight. Alright, alright. I see you tonight. Alright, alright. I see you tonight. Wat wil je nog meer? Dankjewel. Heel graag gedaan. Professionele wijze voor ons in dit interview. Daisy, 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 Ja, doe maar, zussen. Doe maar, zussen. Ja. Esther, Desireetje, tante D. Mevrouw Cartier. 2 drava's in geheel. Blijf zingen zonder keiwijn, longen uit ons lijf. Is dat niet sensationeel? Kan beter gaan zitten. Trouwjaren op de planken heen gesnoerd in een concert. Ja. Maar als Esther mij gaat vragen, achter geven wij toch weer een concert. Kijk, daar kan je hem ook zien. Ja? Ik ben Esther Desireetje, tante Daisy. Mevrouw Cartier. Men noemt mij vaak uniek. Echt waar? Ik kan zingen, presenteren, kan vaak bingo's en acteren. En mijn stijl, let op, het is magnifiek. Ja, geweldig. Hé schatje, kijk eens. Wauw. Een lekkere saté van José. Nou, Geniet ervan. dankjewel. Wat heb je gekocht? 2 boeken van Hans. 2 boeken? Ja, de 2 boeken die Hans nu uitgegeven heeft. Maar zijn het 2 verschillende boeken? Het zijn 2 verschillende boeken. Oké. En vraag mij niet naar de titels, want dat weet ik niet. Want ik doe het ook uit solidariteit. Maar je had ook nog iets anders gekregen, hè? Heb je nog iets anders gekregen? Oh ja. Die boeken zijn gesigneerd met een kus. Dus elk boek, als je die open doet, dan zie je een paar rode lippen. Geweldig. Ja, Geniet ervan. ik zal er zeker van genieten met Hans in mijn gedachten. If you want to put on a sexy face, make yourself a member of the most sexy place. Alright, alright. I see you tonight. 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 Lullaby, Coco, je t'aime. lullaby, Philomène de Bretagne. lullaby, Brigitte de Bonjour. lullaby, bell, bell, lullaby, Françoise de Paris. lullaby, Jeannette de Nette. lullaby,